Welkom bij deze presentatie van Xerte op de Surf Challenge Day 2020. Wat ga je zien in deze video? We leggen kort uit wat Xerte is, hoe het past in de DLO van Surf en wat onze visie is op data. Xerte is een open source content creatietool, ook wel auteurstool genoemd, waarmee je eenvoudig interactieve en toegankelijke online leermodules kunt ontwikkelen. Deze modules kun je bijvoorbeeld vullen met tekst, afbeeldingen, video en audio en je kunt er interactiviteit aan toevoegen zoals quiz, hotspot oefeningen, drag and drop, interactieve video en nog veel meer. Allemaal in je eigen huisstijl als je dat wilt. Het is ook mogelijk om met meerdere personen aan dezelfde module te werken doordat je elkaar bepaalde rechten kunt geven. In de meeste leeromgevingen kun je Xerte zo gebruiken. We laten zo een voorbeeld zien van Xerte in Canvas bijvoorbeeld. Via LTI, SCORM of gewoon met een link kun je de modules distribueren onder de gebruikers. De resultaten van de deelnemers kunnen via XAPI in een Learning Record Store, ook wel LRS, worden opgeslagen. Vervolgens kunnen deze gegevens weer gebruikt worden in een dashboard of als basis voor adaptief of gepersonaliseerd leren. Xerte is op ieder platform of apparaat te gebruiken. En dan nog iets dat wij als organisatie zeer toejuichen. De modules zijn makkelijk te delen met andere organisaties en door die organisaties weer aan te passen voor eigen gebruik. Share and reuse is een van de motto's van de Xerte community. We zijn dan ook heel blij te merken dat steeds meer organisaties hun modules openbaar zetten voor hergebruik en dat men elkaars materialen gaat gebruiken. Hier een voorbeeld hoe Xerte dan in de DLO van Surf past. Je wilt als student bijvoorbeeld de modules gaan doorlopen. 1. Je logt in op je portaal. 2. Je gaat naar de tegel leermaterialen. 3. Kies voor de zandbak Xerte. En 4. Daar vind je dan wat voorbeelden van Xerte in Canvas. En hoe ziet het er dan uit als de docent de modules wil gaan maken? De docent logt in op het portaal, kiest voor de tegel Xerte, gaat de modules maken en regelt de distributie in dit geval via LTI in Canvas. Natuurlijk kun je als organisatie ook regelen dat de studenten zelf naar Xerte gaan, bijvoorbeeld in dit geval via het portaal, en dan modules maken om de leerstof zo te verwerken, of om presentaties te maken en deze weer te delen met de groep. Er zijn ook al hele mooie voorbeelden beschikbaar van studentenprojecten op deze manier. In deze tijd van alsmaar uitgebreidere mogelijkheden met betrekking tot dataverwerking en het volgen van interacties van personen met technische oplossingen en de kaders die de wetgever gelegd heeft in de AVG, is het belangrijker dan ooit om een afweging te maken tussen datgene wat we technisch kunnen met data en welk doel we daarmee willen bereiken. Xerte is primair een applicatie om lesmateriaal mee te ontwikkelen. Er is al vrij lang de mogelijkheid om gegevens van de studentinteractie te trekken met behulp van SCORM. Het grote probleem van SCORM is echter dat het lesmateriaal geëxporteerd moet worden als een SCORM-pakket om vervolgens geïmporteerd te worden in de leeromgeving. Dat maakt het veel lastiger om het materiaal te onderhouden en ook in geval van security issues in een van de gebruikte externe bibliotheken deze te kunnen patchen. Binnen Xerte streven we er daarom naar om de omgeving te laten voldoen aan de volgende criteria die helemaal passen binnen de opzet van de DLO. 1. Het is mogelijk om de content in Xerte-omgeving te laten staan en door deze up-to-date te houden garant te staan voor een makkelijk onderhoud. 2. Het moet mogelijk zijn om de interactie door de studenten op te slaan. 3. Het liefst zonder duplicaatinformatie over gebruikers beschikbaar te moeten stellen in de database van Xerte zelf. En 4. Zoveel mogelijk gebruik te maken van standaard protocollen. En wanneer dan aan ons gevraagd wordt wat onze visie op data is, dan is dat volgens ons dat het verzamelen van data primair bedoeld is voor learning analytics, met andere woorden ten verbetering van het leerproces en ter verbetering van de content zelf. Het is in onze ogen minder van belang voor de administratieve processen, zoals het bijhouden van cijfers of wie aanwezig is geweest bij een bepaalde les. Op dit moment ondersteunen we binnen Xerte de volgende dataflows. 1. Het starten van een interactie met behulp van LTI. Dus elk leerobject kan als LTI 1.1 tool beschikbaar gesteld worden. En 2. Trekking van de interactie kan met behulp van XAPI naar een Learning Record Store naar keuze.
Verder is Xette in staat om, indien gewenst, de XAPI-gegevens te presenteren in een dashboard. Dit kan worden uitgeschakeld. En om de XAPI-gegevens te gebruiken in een zogeheten adaptieve contentpagina om adaptieve leercontent te maken. Het is aan de organisatie die een Xette-installatie gebruikt om te bepalen hoe deze gegevens gebruikt gaan worden. Hoewel we erg enthousiast zijn van wat er allemaal met XAPI kan, is een van de grootste problemen het laten zien van een goede rapportage van het leerproces. Om deze te kunnen maken, blijkt dat je uiteindelijk vrij veel gegevens nodig hebt om de context te bepalen. En daarmee loop je constant tegen de afweging aan tussen privacy en informatiebehoeften. Zo'n modulaire DLO gaat dan ook alleen maar werken wanneer dit soort standaarden goed op elkaar aansluiten. Ik ga deze presentatie afsluiten met een toepasselijke quote van iemand die naast voetballen bekend staat om zijn uitspraken. Voetbal is simpel, maar simpel voetballen blijkt vaak het moeilijkste wat er is.